Welkom. Ik vind het ontzettend leuk om hier voor jullie mijn verhaal te vertellen. En vooral ook omdat ik ook ooit geweest ben zoals jullie. Ik heb ook dezelfde leeftijd gehad als jullie. Ik ken ook de twijfels die jullie hebben. Ik heb ook heel veel getwijfeld. Kan ik het wel? Doe ik het wel goed? En dat begint denk ik vooral ook als je gaat studeren. Dan wordt het helemaal nog wat ingewikkelder en lastiger. En ik vind het heel erg leuk om het te delen met jullie. En ik sta hier nu met heel veel ervaring en veel zelfverzekerder dan ik hier ooit gestaan heb. Maar ik heb ook heel veel twijfels. Elke dag nog steeds denk ik vaak, doe ik het wel goed? Moet ik het niet toch iets anders doen? En dat heeft te maken met mijn onderzoek, met de dingen die we doen. Want onderzoek is nieuw, dus je weet nooit of het gaat lukken. Maar het heeft ook gewoon te maken met de manier waarop je werkt, waarop je dingen doet, waarop je presenteert, waarop je praat met andere mensen. Dus heel veel verschillende aspecten waarin ik ook onzeker ben. En dat zie je niet als ik hier sta, maar dat is zeker zo. Maar ik zal er dadelijk even wat meer over vertellen. En ik wil jullie meenemen op een reis door de tijd. En dit is onze aarde. Het plaatje dat jullie natuurlijk kennen. Een prachtige aarde, vind ik zelf. En een aarde waar we heel zuinig op moeten zijn. En ik zal jullie laten zien wat de uitdagingen voor de komende jaren zijn. En waarom het zo leuk is dat jullie profielwerkstuk ook gaat over duurzaamheid. Dit is Elslo in Zuid-Limburg, een heel klein dorpje in het zuiden van het land, in 1920. Moet je je voorstellen, 1920, dus 100 jaar geleden. Zo zag het er toen uit. Nou, je ziet dat natuurlijk allemaal zoals je die plaatjes van vroeger voorstelt. En dit is het dorp waar ik geboren ben. Natuurlijk zag het er niet zo uit toen ik daar geboren ben, want ik ben niet van 1920. maar goed, er was verder niet zo heel veel in dat dorp. En in 1939, of rond die tijd, kwam daar de staatsmijn Maurits. Nou weet ik niet of jullie dat veel zegt, maar later is dat DSM geworden. En heel veel later is dat ook nog weer opgesplitst in Sabic bijvoorbeeld. Dus een grote chemische industrie. En je kunt je voorstellen, als je dat plaatje wat ik net liet zien vergelijkt met dit, kun je je voorstellen dat zo'n grote industrie heel veel impact heeft gehad op de mensen die daar leefden. Nou, een ander plaatje, dit is 1972, dit is het jaar waarin ik geboren ben. En je ziet al grote ontwikkeling. Hè? Je ziet hier al heel veel chemisch-technologische installaties. Destillatiekolommen, waar bijvoorbeeld allerlei scheidingen plaatsvinden, waar aardolie en aardgas gezuiverd worden. En in 1972, ik werd geboren, hier zie je 3 maanden oud, hier wat ouder, en dit was net op de kleuterschool. Nou, natuurlijk ging de tijd verder en ik werd ouder en dit zijn recentere foto's van een paar maanden geleden. En uiteraard, als we nu naar ditzelfde gebied kijken, dan ziet het er op dit moment zo uit. Dus je ziet, in 100 jaar tijd zijn we van een situatie waarin er eigenlijk niks was, zijn we in staat geweest om zo'n grote industrie, zoveel technologie daar neer te zetten. Maar dat heeft natuurlijk ook heel veel consequenties gehad. We hebben er natuurlijk heel veel profijt van gehad. We hebben heel veel producten die we hebben door die chemische industrie. Dat is misschien hier minder relevant, maar ook de hele voedingsmiddelenindustrie heeft natuurlijk te maken met chemie en met alle technologische ontwikkelingen die hebben plaatsgevonden. Alles wat je in de supermarkt kunt kopen heeft te maken met technologie. Alle cosmetica, shampoo, dat soort dingen. Allemaal chemie en technologie. Het is prachtig natuurlijk. Maar er zit een keerzijde aan. Want als iedereen op deze wereld zo zou leven als ik doe, dan zouden we 3,5 aarde nodig hebben. 3,5 keer meer dan onze aarde op dit moment produceert. We hebben maar 1 aarde, maar door de manier waarop ik leef, hebben we er 3,5 nodig. Als iedereen dat zou doen. En nou denken jullie misschien, ja maar ik ben niet zo, maar jullie zijn ook zo. In westerse landen is het gemiddelde 4 aardes. Dat betekent dat we dus 4 keer te veel gebruiken en tegelijkertijd 4 keer te veel afval produceren dan onze aarde kan verwerken. Dat is de manier waarop wij leven. Nou, we weten natuurlijk allemaal wat de gevolgen daarvan zijn. En dat wil ik jullie laten zien in dit filmpje. En het is een filmpje dat de temperatuur op aarde weergeeft. En we weten natuurlijk allemaal door de hele industriële revolutie, de grote industrieën die we hebben,
dat we heel veel CO2 produceren. En die CO2 die komt allemaal in de atmosfeer terecht, waardoor de aarde opwarmt. En er staan heel veel discussie is daarover. Het ook hele klimaatakkoord is daar natuurlijk op gebaseerd. Maar tegelijkertijd vind ik zelf dit filmpje heel illustratief. Want het laat de temperatuur op aarde zien vanaf 1880. Dus iets meer dan een eeuw geleden. En als het blauw is, is het nog redelijk koel. Maar hoe roder het wordt, hoe warmer de temperatuur op aarde wordt. 1980, 1990. Dit is wat er aan de hand is. En je ziet het effect van de manier waarop wij leven. Dat betekent dus dat we daar iets aan zullen moeten doen. En ik noemde net al, ik verbruik 3,5 aarde. Dat doen we allemaal. En er zijn natuurlijk nog andere zaken. Als we daar een beetje naar gaan kijken. Ik verbruik 1573.000 liter water per jaar. Dat kun je je bijna niet voorstellen. Nou is dat natuurlijk niet allemaal water wat ik alleen maar gebruik om te douchen en om te drinken en te koken bijvoorbeeld. Als je daar een beetje naar gaat kijken, dan gebruiken we in huishoudens ongeveer 2,9%. We verbruiken ongeveer, zoals we hier zitten, ieder verbruikt ongeveer 125 liter per dag. Al dat andere water, voeding, om bijvoorbeeld één brood te maken, is 950 liter water nodig. Om dat graan te laten groeien, om er uiteindelijk meel van te maken, brood van te maken, 950 liter. En als jij 's avonds een biefstukje eet, 4650 liter water heeft dat gekost. Daar praten we over. En wat ook heel schokkend is, in de industrie wordt natuurlijk veel water gebruikt. Om een t-shirt te maken, 4000 liter water. Om een spijkerbroek te maken, 8000 liter water. Reken maar uit hoeveel water je uiteindelijk verbruikt. En hoeveel water je eigenlijk in je huis hebt door alle spullen die je hebt. Hoeveel water is er eigenlijk? Als we, dit is de aarde. En op schaal heb ik hier een bolletje getekend. Dit is van de totale aarde. In vergelijking met de volume van de aarde is dit bolletje de totale hoeveelheid water op aarde. Dit is de totale hoeveelheid zoet water op aarde. Maar niet alle zoete water is toegankelijk. Niet alle zoete water dat we hebben kunnen we bij en kunnen we gebruiken. Als we dan verder inzoomen, want ik heb dat, hier zie je nog een heel klein bolletje, dus ik heb daarom even wat ingezoomd. Dit is de hoeveelheid zoet water ten opzichte van de hele aarde die we eigenlijk maar tot onze beschikking hebben. En dat betekent dus dat we heel zuinig zullen moeten zijn met ons water. En dat we ons moeten afvragen, ja maar als ik een spijkerbroek aan heb, wil ik dan wel dat daar 8000 liter water voor gebruikt is? Of moeten we op een slimme manier omgaan met dat water? En daar wil ik graag wat meer over vertellen. Wat is nou eigenlijk het probleem van de huidige manier waarop we leven? We leven in een lineaire economie, zoals dat heet. En als voorbeeld, bijvoorbeeld een mobiele telefoon. Wat doen we? We gaan naar de winkel, we kopen de mobiele telefoon. We gebruiken die een tijdje en op het moment dat die kapot is, of eigenlijk als er al een nieuwe model is, dan gooien we die weg en we kopen een nieuwe. Dus we gebruiken alle grondstoffen, we maken daar iets van en vervolgens gooien we ze weg. Dat is natuurlijk een niet houdbare situatie, want dat betekent inderdaad dat je bijvoorbeeld je water kwijt bent. Of dat betekent dat je metalen en je waardevolle grondstoffen, dat die gewoon verdwenen zijn. Terwijl ze maar beperkt aanwezig zijn op deze aarde. Ik ben ervan overtuigd dat we toe zullen moeten naar een circulaire economie. En in een circulaire economie worden alle producten op een duurzame manier geproduceerd. En alle producten worden zodanig ontworpen en ontwikkeld dat alle materialen en grondstoffen die we gebruiken om bijvoorbeeld die mobiele telefoon te maken, dat we al die grondstoffen en materialen na het gebruik van die mobiele telefoon, als de telefoon aan het einde van zijn levensduur is, weer opnieuw kunnen gaan gebruiken. Dat we alles kunnen terugwinnen. En ik ben ervan overtuigd dat dat kan. En ik ben helemaal niet dat ik denk van nou, we moeten naar geitenwolle sokken en dat soort dingen allemaal. Ik vind dat we moeten kunnen leven zoals we nu doen. We moeten ook naar de andere kant van de wereld kunnen vliegen als we dat willen. Zo is de wereld nu, zit die nu één keer in elkaar. We moeten ons wel afvragen, is dat altijd nodig of is er misschien een alternatief? Maar we moeten op de huidige manier kunnen leven. We moeten de huidige levensstandaard houden. Maar we moeten wel op een andere manier omgaan met de schaarste materialen die we hebben. En ik wil vanuit mijn eigen vakgebied laten zien hoe ik denk dat dat zou kunnen of wat daarvoor belangrijk is.
En ik wil daarbij mij richten op water. En als we kijken, het water uit de kraan. Ik weet niet of jullie een idee hebben waar het water vandaan komt. Het komt uit oppervlakte en grondwater. Dus bijvoorbeeld uit het IJsselmeer wordt drinkwater gemaakt. Of uit water dat in de grond zit. Wat er gebeurt is, dat water dat wordt ingenomen en dat gaat naar een waterzuiveringsinstallatie voor schoonwaterproductie. Daar wordt schoon water geproduceerd. En dat water dat gaat naar een stad, bijvoorbeeld naar Utrecht. Wij gebruiken dat water met z'n allen en we produceren afvalwater. En dat doen we als huishoudens, huishoudelijk afvalwater, maar dat doen we ook als industrie, produceren industrieel afvalwater. Nou, wat er dan gebeurt, dat water gaat terug naar de afvalwaterzuivering waar het gezuiverd wordt. En vervolgens wordt het weer geloosd op ons grond- en oppervlaktewater. En kunnen we het dus weer opnieuw gebruiken. Een gesloten kringloop, niks aan de hand zou je zeggen. Maar als we kijken, zijn er een paar problemen, een paar moeilijkheden. Tot een paar jaar geleden was er niks aan de hand. We gingen redelijk zorgvuldig met ons water om, er waren niet te veel chemicaliën in het water, er was allemaal niet zoveel aan de hand. Wat er de laatste jaren gebeurd is, er komen steeds meer microverontreinigingen in het water. En dat zijn chemische stoffen, bijvoorbeeld hormonen, medicijnresten, pesticides, chemicaliën, die in ons water terechtkomen. En die komen in die watercyclus terecht. En het ingewikkelde daarbij is dat de huidige waterzuivering, deze, die is niet in staat om die stoffen uit het water te halen. Dus op het moment dat wij ze hier in het water stoppen, ja, in de stad, op het moment dat we ze er hier in stoppen en we halen ze hier niet meer eruit, dan gaan ze zo naar het oppervlakte en grondwater. En hier worden ze ook niet verwijderd. Want het kan de huidige scheidingstechnologie, de huidige zuiveringstechnologie, die kan dat niet. Dus uiteindelijk komen ze gewoon weer bij ons terecht. Dus als we niks doen, komen ze uiteindelijk bij ons uit de kraan. En dat willen we natuurlijk niet. Want er zijn zelfs al voorbeelden van mannelijke vissen die vrouwelijke kenmerken vertonen. Omdat er te veel vrouwen de pil slikken, die hormonen die niet opgenomen worden door het lichaam, die komen in het water terecht. Die worden er niet uitgehaald in de afvalwaterzuivering. Dus de relatief hoge concentratie is vrouwelijk hormoon. Dat wil niet zeggen dat je geen kraanwater kunt drinken, want er is geen water ter wereld wat zuiverder is dan het water bij ons uit de kraan in Nederland. Ook het water uit de flessen is niet zo zuiver als het water in de kraan. Dus drink gewoon water uit de kraan. Maar realiseer je wel dat we nu iets moeten doen, zodat we over 10 jaar ook nog schoon water hebben. In Amsterdam bijvoorbeeld, en dat zal hier in Utrecht misschien ook wel zo zijn, is bijvoorbeeld de concentratie aan drugs in het water ook relatief hoog. Omdat dat ook in het water terechtkomt en dan niet uitgehaald kan worden. Dus een heel serieus probleem. Microverontreinigingen. Het tweede is, ik liet net dat filmpje zien van de temperatuur op aarde. Dat de temperatuur stijgt en daardoor stijgt ook de zeespiegel. Dat lijkt misschien ver weg hier als je in Utrecht bent. Maar op het moment dat de zeespiegel gaat stijgen, komt er dus eigenlijk steeds, het grondwater zal daarmee ook stijgen, en er komt steeds meer zout water het land in. En dat betekent dat dus het land ook steeds zouter wordt. En zout wordt ook in de huidige waterzuivering niet tegengehouden. En tenslotte, dat zei ik in het begin eigenlijk al, er is schaarste aan grondstoffen. Er zijn heel veel metalen die heel belangrijk zijn voor bijvoorbeeld batterijen of voor energieopslag. Hebben we maar een beperkte hoeveelheid van. Fosfaat, kalium, stikstofcomponenten hebben we maar kleine hoeveelheden van. Terwijl ze wel belangrijk zijn voor de plantengroei. En als je kijkt naar de landbouw bijvoorbeeld. Nederland is een van de grootste landen wat betreft export. Daarvoor zijn we heel erg afhankelijk van kunstmest. Fosfaat, kalium, stikstof. Heel erg belangrijk voor de plantengroei. Op het moment dat we dat niet meer hebben, kunnen we nauwelijks meer planten groeien. Moeten we terug naar 1920, om het zo maar te zeggen. Dus deze drie zaken maken dat we na moeten gaan denken over wat willen we nou eigenlijk? Hoe zien we de wereld over 30 jaar of over 50 jaar? En wat voor wereld willen jullie leven? Want daar praten we over. Het gaat om jullie. Je kunt je voorstellen, als we hier iets mee willen doen, dat we scheidingstechnologie nodig hebben. En daarmee kom ik bij mijn eigen onderzoek. We zullen in staat moeten zijn om bijvoorbeeld water dat vervuild is, om daar de componenten uit te halen,
zodanig dat we het water opnieuw kunnen gebruiken. Maar bijvoorbeeld ook dat we de metalen die we eruit halen ook opnieuw kunnen gaan gebruiken. Dus we moeten scheidingstechnologie ontwikkelen die in staat is om verschillende componenten heel specifiek van elkaar te kunnen scheiden. En dat is een beetje waar ik aan werk. En ik wil daar wat laten zien. En ik doe dat met behulp van een membraan. En een membraan is eigenlijk een filter. Een zeef. Net zoals een keukenzeef. Alleen, de keukenzeef heeft natuurlijk relatief grote gaten. De membranen die ik maak, hebben microscopisch kleine moleculaire gaatjes. Dus die zijn zo klein, die gaatjes, dat je daar verschillende moleculen van elkaar kunt scheiden in sommige gevallen. Maar het principe is eigenlijk gewoon het principe van een zeef. Je ziet hier een voeding, dus datgene wat erin gaat, bijvoorbeeld vuil water. Dit is de zeef. Eén van de stoffen gaat er doorheen, soms gaat er wel eens eentje mee. En de andere worden tegengehouden. En op die manier kun je dus deze groene open bolletjes scheiden van deze dichte blauwe bolletjes. Dat is eigenlijk niks anders dan het principe van een membraan. En dit is een plaatje van zo'n membraan. Het blauwe is het materiaal waar het membraan van gemaakt is. Het is gemaakt van een plastic. En het zwarte, dat zijn de gaatjes in het membraan. En deze gaatjes die zijn een honderdste van de dikte van je haar. Dus 100 keer dunner dan dat je haar, of 100 keer kleiner dan de dikte van je haar. Moet je je voorstellen. Je ziet ze dus ook niet met het blote oog. En ik wil je laten zien hoe we dergelijke membranen maken. Misschien zijn er twee mensen die mij even willen helpen. Ja. Heel goed. Ja. Alsjeblieft. Als jullie de brillen dadelijk even opzetten. We maken membranen, de membranen die wij gebruiken, maken we van polymeren, van plastics. Bijvoorbeeld hetzelfde materiaal als waar je een plastic zak van maakt. Dit zijn twee verschillende soorten polymeren. Het zijn eigenlijk gewoon een poeder en het materiaal waar je een plastic zak van maakt. Wat we vervolgens doen is, we lossen dat polymeer op in een oplosmiddel. Bijvoorbeeld in aceton, nagellak remover bijvoorbeeld. In dat soort oplosmiddelen. En het grappige van het polymeer is dat het niet oplost in water. Plastic zak, als je in de regen fietst, gebeurt er niks. Dus we lossen dat op in een oplosmiddel, organisch oplosmiddel, en dan krijgen we een plastic oplossing, een polymeeroplossing. En die zien jullie hier. En met die oplossing kunnen we vervolgens een membraan maken. En ik wil jullie twee uitnodigen om dat te doen. Even alle zilver weghalen. Dat doen we met een strijkmes, zoals dat heet. En jullie zien hier het strijkmes. En het strijkmes heeft hier aan de onderkant, hier zo, een heel klein dun richeltje. Een kleine dunne spleet. Dus als ik dat hier op deze glasplaat zet, dan is hij aan deze kant dicht. En hier zie je een heel klein dun spleetje. Je ziet dat bijna niet met het blote oog, maar als je het heel dichtbij bent, dan kun je het wel zien. Dan wil ik jou uitnodigen om hier wat van die polymeeroplossing in te doen. Gewoon over de volle breedte, schenk het er maar in. Gewoon van niet al te veel. Ja, heel goed. Doe nog maar een beetje meer. Ook in de hoekjes. Ja, ja, keurig. Zo is genoeg. Dan pak je hem op en dan trek je hem rustig naar je toe. Kom maar even erachter staan. Dus wat hij nou gaat doen is, hij gaat dit strijkmes over de glasplaat bewegen. Ja, keurig. Trek maar door. Ja. En wat er dan gebeurt is eigenlijk dat een heel dun filmpje van die plastic oplossing op de, trek maar door, je kunt gewoon eraf trekken helemaal, op de glasplaat achterblijft. Dat zien jullie hier. Zie je het? Hij heeft een beetje te veel hier, maar hier zie je een filmpje. Nou, wat er dan gebeurt, en dat moet je goed onthouden, het polymeer, het plastic, is niet oplosbaar in water. Dus wat gebeurt er? Leg je hem daarin. Op het moment dat je hem in water legt, dan schrikt het polymeer, zou je kunnen zeggen. Haal hem dan eraf. En wat er je kunt het helemaal eraf halen, het velletje eraf halen. Hij is niet heel goed geworden, maar... Ja, ja prima. Hou maar even vast. Mag ik hem even uitvouwen en dan even laten zien wat je gemaakt hebt, wat jullie gemaakt hebben. Op het moment dat je het in plastic en water doet, wat er dan gebeurt is dat het plastic als het ware schrikt. En het schrikt en het wordt vast in de vorm waarin het op dat moment is. Het membraan. Dit is een membraan. En als je met de microscoop naar dat membraan zou kijken, zou je precies dat zien. Dus als je zou willen kun je nu water daarmee zuiveren. Nou is dat een beetje ingewikkeld met zo'n
Met zo'n vlak membraan, met zo'n velletje. Maar we kunnen ook membranen maken, leg maar neer. Met in de vorm van een holle vezel, een rietje. En dit rietje is hol, net zoals een gewoon rietje. Maar de wand van het rietje is het eigenlijke membraan. Dus als ik op de wand van dit rietje inzoom, zie ik weer die structuur met al die gaatjes. En nou kunnen we dat rietje gebruiken om schoon water te maken. En ik zal laten zien hoe dat kan, of jullie zullen dat laten zien. Misschien kunnen jullie hier even aan de voorkant gaan staan. Dat is misschien het handiger. Dan staan we niet... Ja, en dan als eentje hier gaat staan en eentje daar, dan kunnen zij het ook zien in de zaal. Dan wil ik jullie vragen om het vast te houden. Mag je wel even in een U-vorm, U-bocht houden zo? Ja, en dan boven de tafel. En dan hou ik hem hier vast. Wat ik nu doe, is doe het uiteinde van het rietje maak ik dicht aan deze kant. En die kant is open. Mag je even water opzuigen? Dit is gewoon vuil water, zoals je ziet. Even een beetje draaien, zodat anderen het ook kunnen zien. Het gaat een beetje lastig, maar lukt het? Ja, hè? Nog meer? Ja, doe maar. Ja. En dan mag je hem aan die kant... Oh, dan is het misschien handig als jij deze kant even vasthoudt. Dus deze ene kant is dicht. En hij gaat nu dat vuile water in dit rietje spuiten. Door dat rietje heen. En dan moet je goed opletten. Van mij moet je het hoger houden als je wil. Wat er nu gebeurt. Ik hoop dat jullie het kunnen zien. Een beetje draaien. Kijk, nu komt hij. Dus nu gaat hij door de gaatjes. Ja, druk maar door. En vangen wij hem even op. Zie je het? Je ziet, kijk, dit was het origineel. En hier zie je, hier zit het water. We hebben niet zo heel veel water gemaakt, maar je ziet hoe helder het is. Dus we hebben van vuil water schoon water gemaakt met de membraan. Wil iemand van jullie het nog opdrinken? Heel goed, heel goed. Dank jullie wel, dat was het. Dat gebeurt niet heel vaak, dus heel goed gedaan. Want heel vaak willen mensen het zelf niet opdrinken en dan drink ik het zelf maar op. Nou, we konden daar natuurlijk, we hebben niet heel veel water kunnen maken. Hè. We hebben maar één slokje kunnen maken. Maar als we natuurlijk heel veel rietjes bij elkaar hebben, kunnen we heel veel water maken. En dat is wat je hier ziet. Dit is een membraanmodule. En in deze module zitten 10.000 van precies diezelfde rietjes in. En deze module is doormidden gezaagd. Normaal is die 2 keer zo lang. En met dit soort modules wordt over de hele wereld schoon water gemaakt. Uit grond- en oppervlaktewater. Bijvoorbeeld ook uit het water uit de IJsselmeer in de provincie Amsterdam. Krijg je water met dit soort membranen. Dat is natuurlijk mooi. Dat is heel leuk dat we dat kunnen. Maar dat is oude technologie, om het zo maar te zeggen. Want wat we daarmee kunnen is, water kunnen we schoonmaken. En alle andere componenten kunnen we, of de grotere componenten kunnen we tegenhouden. Want water is heel klein. Bacteriën, virussen, deeltjes kunnen we allemaal tegenhouden. Maar we kunnen niet die medicijnresten tegenhouden. We kunnen niet dat zout tegenhouden. We kunnen niet specifiek bepaalde stoffen terugwinnen. En daar gaat mijn onderzoek op dit moment over. Daar werk ik nu aan. Kan ik membranen maken, op dezelfde manier als we net gedaan hebben bijvoorbeeld, of met andere trucjes, kan ik membranen maken die wel in staat zijn om juist die hele kleine stoffen terug te winnen en opnieuw te gebruiken. En een van de dingen die ik doe is, ik werk aan membranen en ik zal dat niet helemaal in detail vertellen, maar wat ik probeer te doen is, ik probeer die poriën, dat zag je in het vorige plaatje, zag je grotere zwarte vlekken en kleinere zwarte vlekken. Dat zijn grote poriën en kleine poriën. En dan kun je je voorstellen dat je scheiding niet heel erg precies is. Wat ik nu probeer te doen is om poriën te maken die exact even groot zijn, waar dus geen variatie in de poriegrootte is. En die ook nog eens een keer precies recht door het membraan heen gaan. En als ik dat kan, kan ik namelijk heel precies bepaalde stoffen van andere stoffen scheiden. Kijk, als je dit plaatje ziet, dan zie je inderdaad, kijk, hier zit bijvoorbeeld een heel groot gat, terwijl hier zit een heel klein gat. Je kunt je voorstellen dat je dan dus een soort van een groep van verschillende moleculen kunt tegenhouden. En als je geluk hebt, een paar hele kleintjes kunnen er doorheen en de echt grote kunnen er niet doorheen. Maar door dit soort membranen te maken, kun je dus heel precies bepaalde stoffen tegenhouden. En daar werk ik aan op dit moment. Maar of het gaat lukken, dat weet ik niet. Dit is het idee. We zijn er net mee begonnen met een paar collega's van mij, ook bij de Universiteit Eindhoven. We zijn er net mee begonnen. En het is maar afwachten of het gaat lukken. Maar we denken wel dat het gaat lukken. En we hebben een klein bewijs al
Wat we hebben gedaan is, we hebben twee kleurstoffen genomen. En dit zijn hele grote moleculen hoor. In vergelijking met zouten bijvoorbeeld, zijn dit hele grote moleculen. Maar wat we gedaan hebben is, we hebben die twee kleurstoffen genomen. We hebben die bij elkaar gedaan, krijg je groene oplossing natuurlijk. En we hebben zo'n stukje, een heel klein minuscuul stukje, want we kunnen het nog maar op deze grootte maken, hebben we in dat glaasje gedaan. En wat je ziet is, alle blauwe gaat hier in dat membraantje zitten, dat hele kleine beetje. En alle gele kleurstof kan er niet in, want die gele kleurstof is te groot om in die gaatjes te gaan. En dat is een eerste aanwijzing dat wij denken dat dit gaat werken. En als we dat kunnen, dan kunnen we ook nog andere dingen doen. Want wat we ook kunnen doen is, we kunnen ook nog proberen om hier in die poriën bijvoorbeeld een lading aan te brengen. Om die poriën bijvoorbeeld negatief te maken, negatief geladen te maken. En als je ze negatief geladen kunt maken, dan betekent dat dat je ook twee moleculen die even groot zijn, maar waarvan de ene positief geladen is en de andere negatief geladen, dat je die twee ook zou kunnen scheiden. Want die negatieve, die wil daar helemaal niet in, want die wordt afgestoten. Terwijl dat positieve molecuul, dat wil daar zeker in, want dat wordt aangetrokken door, door die negatieve pori. Dus dat is de volgende stap waar we dan aan werken. En ook daar hebben we een paar proefjes mee gedaan. Weer twee kleurstoffen, toevallig weer een gele en een blauwe, maar wel twee andere. Een negatieve en een positieve, die allebei ongeveer even groot zijn. Opnieuw hetzelfde groene oplossing. En als we die opnieuw, hier zie je opnieuw het membraan, dat alle blauwe kleurstof opslurpt en het gele niet, omdat het gele negatief geladen is en het membraan ook negatief geladen is. En als we dat zouden kunnen, dan zijn we een hele grote stap richting een circulaire economie. Dan moet er nog heel veel gebeuren, want we zullen alle verschillende chemische industrieën en voedingsmiddelenindustrie aan elkaar moeten knopen. Want we moeten alle afvalstromen aan elkaar knopen om die op een slimme manier opnieuw te gebruiken. Maar we zijn wel een stap verder wat het betreft de zuivering. Maar wat kunnen we dan? En ik heb daar een voorbeeld. Een koe. En dan zou je denken, een koe? Maar een koe is eigenlijk een kleine minifabriek. Je zou het kunnen vergelijken met een chemische industrie. Want wat doet die koe? Die produceert vlees natuurlijk, melk en mest. En juist in met name melk en mest zitten ontzettend veel waardevolle stoffen. Dat vlees dat consumeren we natuurlijk, hè, dat eten we. Maar als we kijken naar de mest, die mest gaat naar de mestverwerking op dit moment. Of die wordt op het land uitgereden. Maar als je kijkt naar die mest bestaat voor een heel groot deel uit water. Dat zouden we dan kunnen terugwinnen en opnieuw kunnen gebruiken. Er zitten heel veel stikstof, fosfaat en kalium in voor de landbouw. Kunstmest. Dus als we die kunnen terugwinnen, kunnen we die gebruiken voor de landbouw. Dan blijft er uiteindelijk nog wat harde mest over, zou je kunnen zeggen. Die kunnen we vergisten. In een vergister, daar kunnen we biogas van maken. Energie, elektriciteit. Die stikstof, fosfaat en kalium kunnen we gebruiken voor de landbouw. Die ons weer voedsel levert, die koe ook weer voedsel geeft. En als we aan de andere kant kijken, de zuivel. Uiteraard, daar maken we melk van. Ja, die consumeren we. Maar als we melk maken, vroeger was melk natuurlijk het hoofdproduct. En iedereen denkt bij een koe, oh, dat is melk. Maar die melk die levert helemaal niet zoveel meer op. Waar het uiteindelijk om gaat, is wat er verder nog in die melk zit. En waar we eerder niks mee deden. Maar als we dat kunnen, als we die stoffen van elkaar kunnen scheiden, dan zouden we dat melk, die melkstroom die achterblijft eigenlijk, die bevat heel veel water. Dan zouden we dat water opnieuw kunnen gebruiken voor de koe of voor planten. Maar die melk, of die melkstroom, die bevat ook heel veel eiwitten en vitamines. Die vele malen waardevoller zijn voor een gezond leven dan die melk. Als we die kunnen terugwinnen, dan kunnen we daar ook weer functionele voedingsstoffen van maken bijvoorbeeld. En tenslotte, melk bevat ook nog veel aminozuren, waar we chemicaliën van kunnen maken. Dus als we in staat zijn om op moleculair niveau verschillende stoffen van elkaar terug te winnen, te scheiden, dan zijn we ook in staat om heel veel meer van de verschillende stoffen opnieuw te gebruiken. En daar gaat het uiteindelijk om. Uiteraard, het is nu een beetje simpel, hè, maar we produceren natuurlijk wel nog steeds afvalwater en CO2. Maar je kunt je voorstellen, ook met dat afvalwater zouden we een volgende slag kunnen maken. Zouden we kunnen kijken, wat zit er nog voor waardevolle componenten in? Kunnen we die er weer uithalen? Kunnen we die opnieuw gebruiken? Dat CO2, daar wordt veel onderzoek naar gedaan. Kunnen we CO2 weer omzetten in brandstoffen bijvoorbeeld? Zodat we die weer opnieuw kunnen gaan gebruiken. En zo zie je dat ja, het is zeker niet gemakkelijk in de circulaire economie. Maar als je er een beetje over na gaat denken, zijn er ineens heel erg veel mogelijkheden om tot zo'n circulaire economie te komen.
Even terug naar het begin. Ik zei het al, in ongeveer een kleine 100 jaar zijn we van deze situatie, of misschien nog zelfs een situatie waar eigenlijk helemaal niks was, naar deze situatie gekomen. Hoe de situatie er over 30 jaar, 2050 uitziet, als we Nederland een circulaire economie zou moeten hebben, dat weet ik natuurlijk niet. Ik heb wel een beetje op Google gezocht. En dan vond ik deze foto van mijzelf. In 2050. Wat daar vandaan is, weet ik natuurlijk niet. Maar wat ik wel denk, en dat wil ik jullie ook heel graag meegeven, is als we in 100 jaar tijd in de staat zijn geweest om van deze situatie naar deze situatie te komen, dan moeten we, zoals we hier zitten, met alle technologie die we hebben, met alle computers die we hebben en met al jullie hersenen, moeten we toch in staat zijn om in 2050 een circulaire economie te hebben. In 2050, dat gaan jullie meemaken. In 2050 zijn jullie misschien 45, 50. Jullie gaan dat meemaken, dat moment. En sterker nog, jullie gaan ervoor zorgen dat het gebeurt. Want jullie zijn degene die over 5 of 10 jaar afgestudeerd zijn en de technologie van morgen gaan ontwikkelen. Dus jullie zijn degene die nu al moeten nagaan denken over hoe wil ik gaan leven en wat is daarvoor nodig. En vandaar ook dat het hele profielwerkstuk natuurlijk een heel mooi begin daarvoor is. Want ik ben ervan overtuigd dat als we met z'n allen dit gaan doen, als we met z'n allen hieraan gaan werken. En ik vind het zelf een ontzettend leuke uitdaging. Ik bedoel, als je als onderzoeker aan zoiets mag gaan werken, is het natuurlijk een prachtig, dat je ook een verschil kunt maken, is natuurlijk prachtig. En het zal niet gemakkelijk zijn. Want we zullen moeten vallen en opstaan en we zullen heel vaak denken, waar zijn we aan begonnen? En we zullen heel veel twijfelen. Ik ook. Ik bedoel, ik heb nu wat ideeën laten zien waarvan ik denk dat ze gaan werken. Misschien werken ze wel helemaal niet. Ik werk samen met industrie en ik zeg, dit gaat werken. Misschien werkt het wel niet. Zal ik toch moeten uitleggen waarom het niet werkt? Maar gezamenlijk ben ik ervan overtuigd dat we dit gaan kunnen. En daar hebben we jullie heel hard bij nodig. Want ik ben ervan overtuigd dat als we dat doen, dat er een moment zal komen. Nou. We hebben er maar één. En we hebben er ook maar één nodig. Dank jullie wel.